Extra Journaal, vers van de pers. Goedendag, welkom bij het Extra Journaal in het Nederlands van vrijdag 29 september. Ik ben Maurilio Nobrega en dit zijn de nieuwsberichten voor vandaag. Een man is in zijn auto vannacht vermoord in de buurt van Soto. De auto werd teruggevonden in een Mondi. De auto werd gevonden ter hoogte van de Juliana-boom. Het ambulancepersoneel dat later arriveerde kon niets meer voor het slachtoffer doen. In de buurt van de auto zijn veel lege hulzen gevonden. Het slachtoffer is een man met de initialen RDP. Tot zover is de toedracht van de moord niet bekend. De politie onderzoekt de zaak. Een 27-jarige man is aangehouden wegens diefstal in de Pater Eeuwensweg. De diefstal vond eerder dit jaar plaats in mei. Rond 1:30 in de middag werd de man aangehouden in de Zuiderzeestraat op donderdag. Het is niet geheel toevallig dat de politie eerder deze week een oproep plaatste voor tips die konden leiden tot de aanhouding. In een andere aanhoudingszaak werden 2 mannen aangehouden in verband met de zaak Pistachio. Het gaat om 2 mannen die zijn aangehouden wegens drugs- en wapenbezit. Het gaat om een 27-jarige man uit Otrabanda die in het bezit was van een grote hoeveelheid cocaïne. Even later werd in Montagne een inval gedaan waar bewijsstukken in beslag zijn genomen. Dat leidde vervolgens naar nog een aanhouding in Montjeweg, waar een andere 29-jarige man is aangehouden voor drugs- en wapenbezit. De mannen zijn ondertussen voorgeleid. En nog een aanhouding in verband met autodiefstal. Deze keer hoefde de politie niet uit te rukken. De 49-jarige man werd na een verhoor bij het recherchebureau aangehouden. Ook hij is ondertussen voorgeleid. Een 32-jarige man die vastzat wegens drugsbezit, die heeft om een taakstraf gevraagd. Hiermee wil hij voorkomen dat hij op het werk wordt ontslagen. De man stond terecht voor het vervoeren van 625 gram cocaïne in dozen. De man zou zijn verleid doordat hij geldproblemen heeft. De verdachte heeft nu een baan en wil deze niet kwijtraken. De rechter zei de situatie van de man te begrijpen, maar stelde daartegenover dat het uiteindelijk om een grote hoeveelheid drugs gaat. De man kreeg uiteindelijk 12 maanden straf, waarvan 6 voorwaardelijk, omdat het om een first offense gaat. En hiermee gaan we even naar de reclame. Dadelijk zijn we terug met nog meer nieuws. Censo ta 100% anonimo. Ni CBS, ni e encuestador que ta visitabo, no que sa direito de família em particular. Mas bien nanta interessa pa colectar informação de totalidade, pa criar vista correcto e exacto de Corsou su hogar nan e habitante nan. Pa instância na Corsou, hanya bom data, cu qual nan por tomar decisão informar, pa nos país por planificar e desenvolver melhor. Por exemplo, quanto gente empleada e desempleada tem, den qua barrio, quanto cas mister de corriente, e quanto tem painel solar? Ora acaba de coletar dados nan e suma nan den cifra total, ta desassi de tur informação individual. Família cooperar sa cu censo 23 ta pahanha vista total e anônimo. PCI é família aqui ta cooperar. Abo dambe? Panosa com nos ta. En we gaan verder met het extra journaal in het Nederlands. Minister van Justitie Charlton Hato heeft maar liefst 5 vacatures geopend voor het aanstellen van zogenoemde buurtregisseurs. Deze moeten wijkagenten gaan ondersteunen bij hun werkzaamheden. Er zijn namelijk 18 wijkagenten nodig. Omdat er hieraan nog niet is voldaan door personeelsverloop, heeft de minister besloten over te gaan tot deze oplossing. Iedereen die denkt aan de vereisten te kunnen voldoen om buurtregisseur te zijn, kan vrij solliciteren bij het ministerie. De rechtbank blijft vasthouden aan een boete van 68.600 gulden, dit tegen de Vereniging van Taxivervoerders. Het gaat om een zaak in hoger beroep tegen de Associazione di Taxi di Corsou. De zaak kwam aan het rollen nadat de organisatie weigerde mee te werken aan een onderzoek naar kartelvorming. Medewerking aan dit onderzoek is in dit kader verplicht. Door geen medewerking te verlenen werd er een zaak aangespannen tegen de Associazione di Taxi di Corsou die in eerste instantie verloor. De Vereniging van Taxichauffeurs die verloor in eerste aanleg en startte daarna een zaak in hoger beroep.
Maar de rechtbank blijft erbij dat de boete 68.600 gulden moet blijven, omdat de regels hieromtrent toch best wel duidelijk zijn. De vakbond voor zorgmedewerkers, CBV, gaat een solidariteitsfonds opzetten. CBV is het namelijk niet eens met het no work, no pay principe. De vakbond vindt het een asociaal principe en heeft uit haar eigen middelen het fonds opgezet. En de Tweede Kamer die zet vraagtekens bij de beslissing om over te gaan tot een onderzoek naar plundering bij Enya. Ook zijn er vraagtekens ontstaan naar aanleiding van mogelijke fraude tijdens de verkiezingen in Sint-Eustatius. De vaste commissie voor Koninkrijkszaken is verbaasd hoe het 5 jaar heeft kunnen duren voordat de zaak tot stand kwam. Wat betreft de mogelijke fraude op Sint-Eustatius gaat het om een groot aantal volmachten dat is afgegeven. Het gaat daarbij om maar liefst 36% van het totaal aantal stemmen. Dit roept natuurlijk vraagtekens op. Dat waren de berichten voor vandaag. Ik wens u een fijne dag toe. Maandag zijn we terug met nog meer nieuws. Een fijn weekend.